Zes zeezeilers uit Nederland hebben gisteren drie mannen betrapt die eieren van zeeschildpadden aan het rapen waren op de zandbak de Braamspunt. Door de toeristen werd er een achtervolging ingezet, waardoor de rapers twee van de zakken met 127 eieren dumpten. De toeristen hebben de eieren uit diverse nesten teruggelegd en alarm geslagen. Dezelfde dag ging de politie langs om een procesverbaal op te maken. Los van rapers ondervinden de zeeschildpadden ook veel last van zwerfvuil, waaronder aangespoelde boomresten die de weg naar en van de nesten belemmert. Wat voor de toeristen een adventure had moeten worden, is uitgelopen op een rescue missie. Tot zover het Nationaal Nieuws. Na de reclame volgen de internationale berichten.